Achteraf zien we hem eerder op een hichte brengen moeten van de situatie rondom de financiën bij Boei. Op 14 februari is de RIE in het geheim bijpraat hoe te kwatten bij de verbouwing van de Blokhuispoort door exploitant Boei. Daar vertelde de wethouder dat er 22 miljoen begrutte weer en er een tekwad driegen van 1,2 miljoen euro. Een dag later werd in de media duidelijk dat het budget maar 19,2 miljoen euro weer. Wij hebben echt de intentie gehad om de RIE goed te informeren. En de cijfers die we daar presenteerd hebben, dat waren ik goede cijfers. Goeie cijfers? Ja. Waarom ben die goed? Want let op dat het blikken dat ze oors binnen. Nou ja, dat scheelt als 3 miljoen. Er zijn een paar riesleden die daar een oren interpretatie aan jouwen. Dus we hebben ooit een kostenraming gemaakt in 2014 en later is die begroting bijgesteld naar beneden omdat er een aantal kosten net subsidiabel waren. Het belangrijkste is dat je lessen uitlutsen worden voor de volgende projecten. Nou, het WTC-gebeuren staat rond te komen. Nou, daar moet toch volle betere communicatie bij komen richting de RIET. Ontwikkelder Boei komt op dit stuit 4,6 miljoen euro te kwad. Een part daarvan is voor het werk wat meer die in is als aanpraat en ook is de verbouwing nog net helemaal klaar. In kwarten komen ze met een plan van aanpak. Wethouder Henk Dijnem had er betrouwen in dat het werk dan doch aanmaken wordt.